zijn best goede stoelen. Zeg eerlijk, het is gezellig, man. Wat? Oh, wij hebben zo met z'n drieën. Frankrijk. Al geleden. Dan vind ik het niet eens erg dat die pizza tfoe is. En die Turk daar doet alsof hij een Italiaan is. Er zijn minder Italianen op de wereld dan we eigenlijk denken. Ik moet morgen naar Marokko. Kives. Ik weet het ook pas sinds vandaag, man. Mijn vader heeft de oude taxi verkocht aan een vriend. Ik moet hem brengen. Echt? Is je vader gek of zo? 3000 kilometer. Ik ga wel met je mee, man. Ik heb toch niks te doen. Nee, man. Hoeft niet. Over een paar dagen ben ik terug. Spreken we alles. We zijn vanavond in Amsterdam voor de première van Rabat. Een Nederlandse roadmovie en het filmdebuut van Habbekrat. Ik ben nu op de afterparty, maar we gaan ook nog heel even kijken hoe het op de rode lopen was. Soms okura, acht gangen, soms tempura, champagne, soms visvim, soms Gucci, soms kom de garçon, soms Louis. Voor wie van de drie jongens kom jij nou vanavond? Eigenlijk voor alle drie. Dan zou je echt moeten kiezen. Wie vind je dan het leukste uitzien? Ik heb, wie ik het leukste uit vind zien. Dat vind ik gelijk weer zo'n suggestieve vraag dan. Ik weet niet zo goed hoe je dit uit moet spreken. Is het nou Rabat of Rabat? In het Arabisch is het Rabat. Rabat? Ja, Rabat. Kijk, ja. Nog een ander, had ik nog niet bedacht. Nee, kijk, het is gewoon Rabat. Als je het in het Nederlands uitspreekt, is het Rabat. Okay. Oftewel korting. Nou, het leuke is aan de openingsscène, dat is echt heel goed om te weten, dat is in één keer gefilmd. Dus daar hebben ze de hele dag over gedraaid om letterlijk in één keer het hele openingsshot te draaien. Dus je kunt niet, er is niet ingeknipt. Er spelen goede acteurs in en het is eigenlijk heel goed gemaakt allemaal. Goeie regisseur. Goed, knap ook. Hoe was het om voor het eerst met Habbekrat een film te maken? Ja, dat voelde wel goed. Het voelde als een opluchting na heel veel korte projecten. Ik voel dat als het moment was daar om een lange film te maken en wat een fantastische cast en crew. Dus dat, En ik wou dat ik nu een paraplu had. Ja, een beetje jammer. Hoe was het om met je vrienden een film te maken? Prachtig. Ja, het is het mooiste wat je kunt wensen denk ik als acteur. Is om een film te maken met je allerbeste vrienden. Regie waren vrienden, degene met wie ik speel zijn vrienden. Gaf het stond ook niet een paar botsingen, juist, omdat je vrienden bent? Nou, weet je wat er gebeurde? We leerden elkaar beter kennen. Zo op die reis, je zit 24/7 met elkaar onderweg ben je. Ik sliep met Chico. We sliepen samen in één kamer een maand lang. Ja, ja. Dus afgezien van het feit dat je met elkaar botst, dat kan. Maar dat maakt de vriendschap alleen maar nog sterker. De mensen daarbuiten weer zijn vrienden. De producent is een vriend. Allemaal vrienden. Ze zijn allemaal vrienden. Gaan we dat ook terugzien in de film? Ik denk dat je heel veel liefde gaat zien in de film, ja. Absoluut. Jij als filmmaker, ga je nou anders naar zo'n film toe? Dan wie? Ja, als een gewone burger. Misschien. Ik bedoel, nee, eigenlijk niet. Ik hoop gewoon dat ik een goede film te zien krijg. Het is alleen dat als het wel of niet goed is, dan hoop je dat je misschien een beetje weet waarom dat het niet goed of wel goed is. Maar ik hoop gewoon een gekke film te zien. Erg spannend misschien, hoe het gaat vallen. We zijn er zelf wel tevreden mee, dus dat is gewoon goed. Verder sta je gewoon nu in de regen, toch gewoon als normale sterveling. Dat maakt eigenlijk gewoon maandagavond eigenlijk. Hè. We gaan niet gewoon naar Barcelona, bro. Nee, man. Waarom niet? We komen er langs, we kunnen toch afzetten en een rondje lopen daar? Er is gewoon geen tijd voor. Dus we gaan serieus langs een van de mooiste steden van de wereld rijden. Is een van jullie er wel eens geweest? Nee. Ja, ik ook niet. Waarom nou dan? Ik ben mijn hele fucking leven alleen in Tunesië geweest, bij mijn oma in de toren. We waren net in Frankrijk. Wat hebben we gezien? Supermarkt, gevangenishotel, Turkse pizzeria. Kom op, man. Twee uurtjes. Zet haar af, loop je twee uurtjes rond. That's it. Eerste reactie van de film. Ja, geweldig, geweldig. Ik ken die jongens best goed en ik hoe ze het hebben begonnen, zijn begonnen met elkaar. Het is veel langer dan ik dacht dat het was, maar ik weet dat er zoveel liefde in zit. Als ik eerlijk moet zijn, ik kan ook niet echt objectief naar de film kijken, omdat ik de makers zo goed ken en de acteurs die erin spelen. En ik het hele traject heb gevolgd, hoe ze hier naartoe hebben geleefd. En hoe ik dat dan zie, je ziet gewoon vriendschap die ze tijdens de reis meemaken. Het is gewoon een mooie film. Deze is sterker. Oh, ja, nee, ja. Ik moet nageven. Ja, ik ben ook wel... Die van jou, die zijn groter dan die van mij. Ja. Nou, dat hoop ik niet hoor. Shit. Ik ben wel eens een keer om 1 uur 's nachts naar Parijs gereden. En ik heb 2 maanden door Nieuw-Zeeland gereden. En ik heb een maand door India gelift. En nou ja. Ging het dan net zo netjes als nu of een beetje hangover tafereelen? Nee, nooit
Nee, nooit hangover tafereelen, maar wel gewoon impulsieve acties en gewoon het avontuur opzoeken. Hey, de jongens die dit gemaakt hebben, ben je videoclips, korte films, zit altijd veel vaart in, veel humor. Ja. En die humor was er. Maar de vaart, je werd echt gedwongen in een langzame modus. En dat vond ik eigenlijk heel mooi. Daarna door al die landen en die vriendschap en de conflicten. En het ook anders kijken naar cultuur en de dingen die daarin spelen. Ik vond het allemaal erg mooi. Ik heb even in mijn oren gefluisterd gekregen dat jij wel zou willen meespelen in de Hangover 3. Klopt helemaal. Mocht Hangover 3 ooit naar Amsterdam komen, I'm your man. En ik garandeer je dan een Oscar. Ja, wat heb je voor ideeën in je hoofd? Maakt niet uit. Al ben ik de schoonmaker, ik doe alles.